Koningsspelen in Venray. Burgemeester beantwoordt vragen inwoners. Het is vandaag 25 april. Dit is het Belemaasjournaal. Meer dan 1 miljoen leerlingen op ruim 5400 basisscholen in Nederland openen vrijdagmorgen de Koningsspelen. Op het nummer Doe de Kanga van Kinder voor Kinderen vestigen de kinderen een nieuw wereldrecord, tegelijk zingen en dansen. In Venray namen ruim 3300 kinderen deel aan het spektakel. Ook op basisschool De Hommel in Venray dansten en zongen 450 kinderen naar een gezond koningsontbijt op school op de klanken van Doe de Kanga. Het was vrijdag een drieledig feest op De Hommel, want naast de Koningsspelen werd ook het nieuwe speelplein van de school officieel geopend. De leerlingen Lenno en Marleen knipten samen met Yvonne Rijmakers, voorzitter van SPOV Venray, een oranje lint door om de opening een officieel tintje te geven. Op het speelplein, dat in 2 jaar tijd is gerealiseerd door Hommel, kunnen de kinderen zich uitleven met sport en spel of gewoon lekker chillen. Vervolgens gaf schooldirecteur Johannes Berritou het startsein voor Doe de Kanga. Berritou overhandigde daarnaast een cheque van ruim 8.100 euro aan conciërge Marcel Roffers, teamlid van Team 8x6 Alpe d'Huez. Dit was de opbrengst van 2 activiteiten op school, een sponsorloop en een benefietavond met muziek van de Trennesetters. Dit team bereidt zich voor om op donderdag 5 juni zo vaak mogelijk de Alpe d'Huez te beklimmen voor het goede doel. Ook deze maand legt de redactie van Belemaas TV weer vragen van kijkers voor aan de burgemeester. Heeft u zelf nog een vraag? Geef hem dan door aan ons. Daar ben ik wederom alweer voor de... Ik weet het niet eens meer hoeveelste keer dit is. Ik geloof de 4e keer. Ja, dat gaat al heel erg snel. Welkom in ieder geval. Ja, dank u wel. En wederom met vragen van de inwoners van Venray. En laten we gewoon meteen beginnen. Ja. Het zijn dit keer wel behoorlijk specifieke vragen. Dus ik ben benieuwd naar uw antwoord. Nou. De eerste vraag is van de familie Nellissen. En zij wonen aan de Steegse Peelweg in Veulen. En nu hebben zij een vraag. Onze kinderen gaan in IJsselstein naar de school. Aan de Steegse Peelweg gaat een fabriek gebouwd worden. En hierdoor zal er op deze weg elke 7 minuten een vrachtwagen rijden. De Steegse Peelweg is een erg smalle weg. En met het toenemende vrachtverkeer vrezen wij voor de veiligheid van onze kinderen die per fiets naar de basisschool gaan. En nu komt eigenlijk de vraag... Ja. Kan de Pottenvenweg, de zandweg die van de Steegse Peelweg naar de Rauwkuilenweg loopt, fietsvriendelijk gemaakt worden, zodat onze kinderen uit Veulen veilig naar de basisschool in IJsselstein kunnen fietsen? Ja, nou inderdaad komt er op de Steegse Peelweg een mestverwerkingsfabriek. Daar zijn, als ik het goed heb, ook alle vergunningen en zo voor in orde verklaard. Dus je mag er rekening mee houden dat die fabriek er inderdaad komt. En dat gaat inderdaad leiden tot aan- en afkomend verkeer. Ja, er moet mest worden gebracht, dat wordt verwerkt en vervolgens het eindproduct wordt weer elders naartoe gebracht. Dus ik kan me de vraag heel goed voorstellen. In hoeverre je een alternatieve fietsroute dan fietsvriendelijk maakt, dat hangt even af van de vraag wat is fietsvriendelijk. Als men daarmee vraagt, het is nu een zandweg, althans niet verhard. Kan dat worden verhard? Dan lijkt mij dat we daar niet meteen van kunnen zeggen, dat gaan we doen. Want het is ook beleid in onze gemeente, dat heeft ook de gemeenteraad vastgesteld. Dat we toch zuinig zijn met de niet verharde wegen. Hoe raar dat ook klinkt, maar niet verharde wegen hebben toch een heel belangrijke rol in het beleven van de natuur. In het landschap, de waarde van het landschap. Dus onlangs hebben we nog, als ik het goed heb, besloten om een 10-tal verharde wegen juist weer te ontharden. Dus om nu te zeggen, we gaan die route gaan we verharden, dat gaat wat snel. Dus het hangt even af van de vraag, wat verstaat men onder fietsvriendelijk? Dus we zouden daar eens moeten gaan kijken om te zien hoe het eruit ziet. En of het de moeite waard is om voor want tot op heden zou het wel eens om een beperkt aantal fietsers kunnen gaan. Ik weet niet hoeveel scholieren er straks overheen komen.
dat we wel kunnen kijken in hoeverre je wat kuilen en hobbels misschien wat kunt veraangenamen. Maar laten we er ook niet geheimzinnig over doen. Een niet verharde weg blijft altijd wat vervelender fietsen dan een wel verharde weg. Ja, want het is natuurlijk, dit is misschien één probleem zeg maar, van een gezin. Maar er zijn natuurlijk meer scholen die gaan sluiten, waardoor kinderen naar een ander dorp moeten gaan. Wordt er dan vanuit de gemeente bijvoorbeeld gelet op de route die ze dan moeten gaan fietsen? Ja, dat speelt natuurlijk altijd mee. Natuurlijk moet je erop letten dat wanneer je een school opheft, dat je dan een andere fietsroutepatroon gaat krijgen van scholieren. Maar ook andere autobewegingen natuurlijk, want heel veel scholieren worden door hun ouders of andere mensen naar school gebracht. Dus dat hoort er wel bij een totale overzicht van waar de scholen zich bevinden en waar de mensen wonen, moet je daar wel naar kijken. Maar iedereen zal ook begrijpen dat je onmogelijk je hele wegenplan kunt gaan veranderen wanneer ergens een school sluit. Dat heeft ook zijn beperkingen. Dus je moet zoeken naar een oplossing die voor iedereen aanvaardbaar is, maar die ook betaalbaar is. En ongetwijfeld in dit geval gaan we dat ook doen. Goed, dank u wel voor uw antwoord. De tweede vraag die is van Leonie Peters en ook zij heeft wel een best wel specifieke vraag. Kan er iets gedaan worden aan de Bontekoestraat Hoenderstraat? Dagelijks komen er veel auto's vanaf het parkeerterrein van de MT en deze hebben totaal geen overzicht wat er uit de Bontekoestraat komt. Misschien een optie om er een spiegel te plaatsen of de Bontekoestraat af te sluiten naar de Hoenderstraat toe? De plek even in mijn gedachten houdend. Het is inderdaad een wat onoverzichtelijke plek waar je als verkeersdeelnemer kan er in één keer iemand uit die Bontekoestraat komen. Een spiegel, ja, ik zelf heb altijd bij spiegels, daar raak ik zelf wat in verwarring, want je ziet dan een beeld wat een spiegelbeeld is, daarom heet dat ding ook een spiegel. En dat beeld moet je combineren met het werkelijke, wat zich werkelijk afspeelt. Dus soms zijn spiegels, hoe sympathiek dat ook klinkt, richten vaak wat meer wanorde en desoriëntatie aan dan je zou willen. Dus bij een spiegel denk ik nog niet meteen aan een hele goede oplossing. Het alternatief wat men aanhaalt is een doodlopende weg. Ja, volgens mij is dat dan ook wel weer lastig. Als je daarin rijdt en je komt tot ontdekking, die weg rijdt dood en je staat er als automobilist, dan zit er niets anders op dan in je achteruit er weer uit zien te komen. Nou, als mij iets gevaarlijk lijkt, is het dat wel. Dus dat zou ik ook nog niet zo gauw voorstellen. Ik kan mij wel voorstellen dat je probeert met behulp van bewegwijzering het wat overzichtelijker te maken en het verkeer ook probeert te waarschuwen dat hier een situatie zich aandient waar je moet opletten. Laten we één ding niet vergeten in het verkeer. Opletten blijft ook de allerbelangrijkste veiligheidswaarborg. Opletten. Dus dat staat hier bovenaan. Dus wat we ook bedenken, we kunnen nooit een situatie creëren dat we kunnen zeggen, nou mensen, je hoeft niet meer op te letten. Daarmee wil ik me er niet makkelijk van afmaken. Ik wil alleen zeggen dat het best moeilijk is om een goede oplossing daar te creëren. Volgens mij worden daar wel de woningen die daar op de hoek staan, die ook de onoverzichtelijkheid veroorzaken doordat het zicht wordt beperkt, die worden gesloopt op enig moment. Nou, dan krijg je natuurlijk een hele andere situatie. Dan kan het best zijn dat het in ene keer weer voldoende overzichtelijk is. Dus ik denk dat we daar ook maar eens goed naar moeten kijken. Ik vind het wel een goede vraag in zoverre dat het ons wel scherpt om daar nog eens heel goed over na te denken. Want ik ben het er wel mee eens, als ik er langs loop, dan denk ik ook, nou, intuïtief voelt dat al een beetje onvoorspelbaar hoe het er daaraan toe gaat. Ja, want er komen natuurlijk behoorlijk veel auto's die geparkeerd staan daar. Ja. En is het nu eigenlijk zo dat bijvoorbeeld, nu is het dan één iemand die vraag stelt, dat er dan al naar wordt gekeken? Of is dat afhankelijk van hoeveel mensen bijvoorbeeld deze vraag zouden stellen bij de gemeente? Nou, ik vind het wel zo netjes als iemand een vraag stelt, dat je even daarin gaat verdiepen van, zou hij of zij gelijk kunnen hebben. U kunt zich ook voorstellen, als er iedere dag 60 vragen binnenkomen, dan kun je onmogelijk daar iedere dag op iedere vraag ingaan. Dus intuïtief heb je altijd toch een eerste zeef dat je zegt van, nou, daar moeten we toch eens naar gaan kijken. Ik kan me van deze plek voorstellen dat daar ook wel eens wat vaker opmerkingen over zijn gemaakt, want ik heb dat gevoel ook wel als ik daar langskom. Dus deze vraag moeten we wel serieus nemen. Maar ik heb de indruk dat we al vrij snel een oplossing zouden kunnen bereiken op het moment dat die woningen er niet meer zijn. En op het moment dat we de bewegwijzering of ook de waarschuwingsborden verkeerstechnisch gezien op een verstandige manier kunnen aanbrengen. Ik denk dat je dan al een heel eind bent. Maar het kan geen kwaad om er nog eens goed naar te kijken. En ook de suggesties die men doet. Ik roep nu wel, een spiegel is niet handig. Het lijkt mij niet handig. Het lijkt mij eerder meer wanorde veroorzaken dan dat het oplost. Maar je kunt er op zijn minst nog eens naar kijken. Ik moet ook toegeven, ik ben geen verkeerskundige. Doe het ook maar even met zoals ik er zelf tegenaan kijk. Ja, goed, duidelijk.
De laatste vraag die is van Gerry Peters. En zij vraagt, wanneer gaan de lampjes in de bomen op de Grote Markt het weer eens doen? Ze zijn vervangen afgelopen jaar, maar werken weer niet. Zonde, vindt ze dat. Ja, dat is natuurlijk ook zonde als ze niet werken. Dus dat lijkt me een vraag die we eens met Venray Centraal moeten opnemen. Toevallig heb ik daar morgen ook een overleg mee. Of is het de volgende week? Nou, in ieder geval 1 deze dagen. Ik beloof dat ik dat dan ook zal aankaarten bij de leiding van Venray Centraal. En zij zullen ongetwijfeld het antwoord op de vraag veel beter weten dan ik. Want zij zijn uiteindelijk verantwoordelijk zeg maar, voor de lampjes. Ja, ze hebben dat aangeschaft en zij zijn daarvoor verantwoordelijk. Dus het is ook in hun eigen belang natuurlijk dat die lampjes werken. Dus ik ga ervan uit dat als we het aankaarten, dat men er snel naar gaat kijken. Dat er snel iets aan gedaan kan worden. Ja. Nou, dat is een kort en krachtig antwoord, maar ik denk ook wel echt een antwoord. Ja, ik hoop het. En ik wil u bedanken voor deze 4e keer. Volgende maand ben ik er gewoon weer. Gezellig. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Zaterdagavond kunt u kijken naar het weekoverzicht. Op zondagavond zenden we een speciaal journaal in het teken van Koningsdag uit. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Vannacht is er kans op regen. Ook als u morgen al vroeg een plekje voor de markt uitkiest, moet u rekening houden met een mogelijke bui. Als de zon er dan deze eerste Koningsdag doorkomt, wordt het circa 19 graden. In de avond is er weer kans op wat regen. Bedankt voor het kijken en een heel fijn weekend.